De spelers en trainer van de morgen krijgt even oors. Namelijk op het strand van het Ameland. De ene groep gaat op een vlot kajakken in de branding. En de andere zal strandzielen in kakkers. We nemen de wagens dus even mee naar de waterkant. Daar heb je een mooie harde ondergrond. Daar kun je lekker op rijden. Ik had het ook nooit in. Ik weer 3 weken in mijn familieweekend, dus stond ik hier win. Maar nou hoor. Ja, dit is mooi. Dit is mooi. Ja, dit vind ik mooi. Ik ben maar nooit over erin komen, maar die wordt beelig. En dat slag het. Ek de spelers vermijdt je harm. Alles gaat goed. Of nou ja, net alles. Even verderop zorgen we in hier al je meesten in C-drieën. Een warm welkom voor onder andere Marco Tol, een van de nieuwe spelers. Het bootje ging nog wel om, maar het was wel heel lekker. Ik zat ook vooraan toevallig, dus ik kon al die klap opvangen met al dat water. Maar nee, hartstikke leuk. Werkt het zo dat de nieuwkomer gewoon vooraan wordt gezet dat hij het vuile werk moet opknappen? Nee, dat was puur toeval. Maar het was niet heel lekker op het begin, maar daarna wen je er een beetje aan en dan niks mis mee. Met Sam Hendricks en Tom Boeren is Tol de enigste nijkomer. Verder zorgen we vooral bekende gezichten voorbij flitsen. Nee, het was leuk. Ging hard. Ging goed. In het begin even wennen, maar ja, was leuk. Het was heel leuk. Gezellig, met z'n allen. En goed voor teambuilding. Een paar gasten kende ik al natuurlijk, maar ook de rest dat bevalt hartstikke goed. Iedereen komt naar je toe voor een praatje en het zijn hartstikke normale jongens allemaal. Dus ja, dat bevalt prima. Op het strand had Henk de Jong de mond van zijn lippen. Even net nadenken over een nieuwe boetenspeler of wat de linksback worden had. Ik probeer ze wel in te hebben. Ja, sommigen ga ik even staan van de winnen. Die komen uit het westen. Ze hebben altijd winnen jou, hè? Dus nee, mooi. Geen een rondje. Had jij me een drukketje jouwen? Domme. Oké.